Wat gaat er hier straks gebeuren? Vandaag hebben we kinderrondleidingen met een bepaald thema. Het gaat erom hoe de deftige mensen die hier in september door de baron en barones werden uitgenodigd, op welke wijze die deftig aten en deftig feestvierden. En dat laten we de kinderen zien en soms doen de kinderen ook mee. Dames en heren, jongens en meisjes, de rondleiding van 2:30. En weet je hoeveel koks hier rondliepen? Ja. Weet je, 8. 8 koks. En die moesten soms koken voor meer dan 30 mensen. Kijk, als jullie door het kasteel lopen, zul je de hele tijd die ruiten zien. En de hele tijd die zuilen. Nou, dit is van een hele oude familie. En dat ook. En 600 jaar geleden was er een meisje uit die familie. En die trouwde met een jongen uit die familie. En toen had je het geslacht, de familie van Zuiden van den Haar. En die waren de baas van het kasteel. Ja, en dan zien jullie hier allemaal borden en lepels en vorken. En die staan op een bepaalde manier allemaal heel netjes. En wij gaan dat ook doen. Wij gaan nou even met elkaar een tafel dekken. Kijk, goed vasthouden hoor. Maar zijn heel duur bord. En dan heb ik nog een paar kinderen die nooit iets stuk maken. Wie heeft nog nooit iets stuk gemaakt? Want ik heb hier de glazen. Daar moeten we heel erg voorzichtig mee zijn. Dan had ik graag de lepel. De grote lepel. Waar leggen we die neer? Ja, goed zo. En dan had ik graag eventjes alsjeblieft de vork. Heel goed. Ja, nou. Sommige liggen andersom en sommige die liggen... Juist. Er waren twee manieren waarop ze de vork neerlegden. Als ze bijvoorbeeld het wapen wilden laten zien van de familie, dan legden ze de vork zo. Jongens en meisjes, dit is de balzaal. Hier gingen ze dansen en soms waren ze gemaskerd. Maar wij gaan ook maskers opzetten. Ja, en wij gaan ook dansen. Goed. Wij gaan even tegenover elkaar staan. Ik ga dansen en ik begin met een buiging te maken. Ik hou mijn hand achter op de rug. Even goed kijken, heren. En ik buig. En u maakt een knikje. Ja, zie je, mooi hè? Goed. En we houden niet de handen tegen elkaar, maar vlak voor elkaar. En nu gaan we op de maat van de muziek gaan we een dansje, een rondje maken. Kom, draai hem zo om. Mooi zo.